En dit is de dag waarop uit onderzoek van Maurice de Hond blijkt dat slechts 1/3 van de Nederlanders enthousiast is over de zelfsturende auto. Vincent Evers van de platform Zelfsturing blijft echter onverminderd enthousiast. De zelfsturende auto is de toekomst. De autojournalist Carlo Bransen die zegt: laat je niet gek maken. Die zelfrijdende auto, dat zal nooit een succes worden. Beide heren zijn hier. Ik zal even voor de volledigheid vermelden dat ik vanmiddag ook even een testritje heb gemaakt in de auto van Vincent. Dus ik ben enigszins beïnvloed. Maar Carlo, aan jou ook om genoeg tegenwicht te bieden. Vincent, jij hebt dat onderzoek besteld van Maurice de Hond namens dat platform Zelfsturing. Mm-hmm. Daaruit bleek dus slechts 1/3 van de Nederlanders is enthousiast over zo'n auto waar je dus je handen van het stuur af kan trekken. Ja. Is dat jammer? Nee, dat vind ik ongelooflijk hoog. Ik bedoel, als ik het jou had gevraagd voordat jij in de auto had gestapt, had je gezegd dat zelfsturing, nou, dat is misschien iets in de toekomst wat ooit eens een keer gaat worden. En nu heb je gewoon erin gezeten en heeft dat ding gewoon zelf gereden. Wij vroegen, over 5 jaar is die technologie goed. En over 10 jaar is het zo goedkoop dat het in alle auto's zit. Zou je het dan willen hebben? Nou, dan zegt, zonder dat iemand erin heeft gereden, want niemand heeft eigenlijk in een zelfrijdende auto gereden, misschien 1/10% van de bevolking. En dan zegt 33%, lijkt me wel wat. Ja, graag. En 50% zegt, ik wil liever dat stuur vasthouden als ik gewoon een paar honderd kilometer verderop naar Zuid-Frankrijk aan het rijden ben. Ik vind het echt al heel hoog, want mensen moeten vertrouwen hebben in computers, in software. En tot nu toe is er een raar iets in deze samenleving dat mensen vertrouwen hebben in mensen. Ook al gaan er 1 miljoen mensen dood in het verkeer, ook al blijkt elke keer weer op weer dat elke fout tegenwoordig gewoon aan mensen ligt. Ja. Dus, maar dat is een beetje een, dat hoort een beetje vertrouwde bij. Computer niet. Carlo, heb jij wel eens in zo'n auto gezeten? Ik neem aan van wel. Zeker, ja. Vrij veel zelfs. En in een groot deel van de gevallen was het met de heer Evers naast mij. Ah, hebben we in de Tesla gereden. Ja. Maar ja, dat moment. Toen had ik overigens meer ingrepen dan jij tijdens het filmpje had. Oké, ja, het filmpje. Het is trouwens te zien op de Twitter van Radio 1 of die van mij. Zoek het op waar u wilt. Misschien even het moment, dat is natuurlijk een belangrijk moment, dat je voor het eerst je handen van het stuur aftrekt. Vanmiddag ging dat zo. Ja, heel goed. Ja. En nou handen los. Ja. Hoe voelt dat? Ja, heel vertrouwen. Ja, vertrouwen. Ja. Heb je vertrouwen in? Gaat niet goed, hij gaat stoppen. Hij gaat stoppen. Kijk, hij gaat helemaal stoppen. Ja. Oké, dit is dus dat je, dit zijn je eerste enge meters. Dit is echt en dit, hoe voelt dat? Ja, heel erg eng dit. Ja, één was het zeker. Want ook op het moment dat ik het deed, zag ik dat de stoplicht op rood ging en de auto voor me ging stoppen. Maar die auto ging netjes uit zichzelf stoppen. Ik vond dat een bijzondere ervaring. Maar Carlo, jij bent niet enthousiaster door geworden. Nou ja, weet je, laat ik vooropstellen dat ik enorm veel van Vincent Evers hou. En vooral van zijn enthousiasme. Mm-hmm. Maar het is aan de andere kant ook wel weer zo dat ik ben nou toevallig, omdat ik hier moest zijn, vanuit Den Haag in de spits komen rijden. Dat is een behoorlijke rit, kan ik je melden. En ik denk dat ik toch een 200 situaties ben tegengekomen waarin ik met een zelfrijdende auto nooit uit de voeten was gekomen. Noem er eens één. Nou, bijvoorbeeld, zo'n ding houdt, en dat is maar heel goed ook, automatische afstand tot je voorganger. Ik heb onderweg hier naartoe soms wel op 3 meter van mijn voorganger gezeten, omdat de man naar links kwam, wilde inhalen, terug, dit en dat. Ik heb 2 of 3 keer geen behoorlijke GPS-dekking gehad. Nou, ik denk als je toch iets nodig hebt voor autonoom rijden, Vincent schudt nu enorm nee, dan is het GPS. Maar een belangrijk punt, je zegt eigenlijk, heb file, verschillende situaties. Een auto is nooit in staat om al die verschillende situaties in te schatten en zich aan te passen. Want het is allemaal voorgeprogrammeerd. Nou, hij zal zich best kunnen aanpassen voor een heel eind. Maar vervolgens interpreteren wat bijvoorbeeld een object langs de weg doet. Zoals een kind wat oversteekt? Een kind wat langs de kant staat. Voor mijn part staat hij naar de andere kant te kijken. Maakt niet uit. Maar het kan ook een, ik woon langs de Vecht. Het kan ook een zwaan zijn die daar zit of wat dan ook. Ik weet zeker dat je met een autonoom rijdende auto daar nooit lekker voorbij gaat komen. Vincent Evers? Ja, ik vind Carlo's vertrouwen in mensen geweldig. Het blijkt elke dag een ramp als ik hoor van justitie, als ik hoor van politie, als ik hoor van Rijkswaterstaat, als ik hoor van wegenontwerpers. De mens is altijd een ramp. Die is onvoorspelbaar. En 80% van de hele inrichting van de wegen is mensen maar voorbereiden dat ze op een gegeven moment moeten stoppen, dat ze ergens op moeten letten, dat ze gewoon niet moeten dromen. Dus mensen zijn gewoon slechte rijders. Laten we daar even vanuit gaan. Dan is de vraag. Ja, maar dat of doe een computer, ik dus niet, hè, Vincent? Dat doe dan ik is, niet. Nee, maar dan is de vraag of een computer het beter kan doen. En ik kan je zeggen, ik rij nu 95% van de kilometers rij ik nu, zeg maar, ja, autonoom. Dus dan rijdt dat ding zelf. En dan ben je ook andere dingen aan het doen, hè, voor duidelijkheid. Dus dan ben je gewoon aan het WhatsApp of je zit zelf in de laptop. Ik ben inderdaad gewoon, nou, dat laat is ik even dus zeggen, helemaal laat ik, nee, maar laat ik dan even zeggen van,
Een derde van de Nederlanders is regelmatig met zijn telefoon bezig terwijl die aan het rijden is. En dan is een computer onvoorstelbaar veel beter dan een mens met een smartphone. Als je gaat zijn we het daar over eens? Daar helemaal mee eens. Helemaal dat eens. Moet, ook, dat moet ook verboden worden. Carlo, dat kwam ook uit het onderzoek naar voren, Vincent. Dat hele smartphone gebruik, blokkeer dat tijdens de rit. Voordat we allemaal onderzoekspercentages naar elkaar gaan smijten. Ik wil één dingetje zeggen. Dat mag straks. Maar ik wil even het gevoel ook, want we hebben hier Elma ook aan tafel en Anne Hilhorst straks een wakker, die even. Lijkt het jullie wat ervan uitgaan dat jullie nog niet in een zelfsturende auto gezeten hebben? Elma? Nou ja, ik mag er eigenlijk geen mening over hebben, want dan ben ik een beetje als de paus die het heeft over de voortplanting. Want ik heb geen rijbewijs. Maar misschien juist voor jou. Ja, dat was wel de vraag die ik had. Want ik heb geen rijbewijs, omdat ik enorme angst daarvoor heb. Zou ik die angst kwijt zijn in een zelfrijdende auto? Nou, ik denk als jij op een gegeven moment over 5 jaar, dan rijden die auto's echt heel rustig en heel vertrouwelijk. En dan blijkt ook dat die veel en veel beter rijden dan de mens, dat jij daar met uitermate veel vertrouwen in gaat stappen. En dat het ook veel veiliger is dan een mens die gewoon gaat zitten. En Carlo zal zeggen, er is een directeur verkeer bij de provincie Overijssel. Die is blind. Die is 95% blind. Nou, die dame is zo enthousiast over zelfsturende auto. En die heeft ook alles al uit zitten proberen. Die heeft een Mercedes zitten rijden, een Audi, op het circuit om het uit te proberen. Ja. Dus zelfs juist voor mensen die geen rijbewijs hebben, ideaal. Ja. Oké, okay. Anne, hoe zit het bij jou? Nou straks, ja, het lijkt me wel spannend. Dat wel. Dat is het zeker, ja. Maar ik denk op het moment dat het gewoon echt goed getest is en het is bewezen veiliger, waarom niet? Ja. Nou, dat is het enige wat Vincent natuurlijk wel heel terecht zei. En die techniek, die is nog lang niet wat die zijn moet. Dat is op dit moment bij Rijkswaterstaat, bij de Wegenwacht, bij hulpdiensten, doodsangst voor zelfrijdende auto's. Want die dingen zien gewoon niet goed genoeg. Ze zien nog niet alles. Ik merkte het zelf bij het invoegen. Ja, ik moest echt ingrijpen. Je ziet de filmpjes, niet alleen van Tesla hoor, maar ook van Mercedes en BMW, die nog veel verder zijn dan Tesla overigens. Ja. Dat ze zich te barsten rijden tegen alle objecten. Oké, dus de techniek moet nog verder gaan. Iets anders is het voor iedereen toegankelijk. Want Vincent, Google, die moet in elke 8000 kilometer moet die ingrijpen. Dus je kunt 8000 kilometer rijden en dan moet er ingegrepen worden. En dat is nu ongeveer de state. Maar ik moet nog een factor 10 keer beter. Of misschien factor 100, maar dat gaat gebeuren. Ik hoor allemaal merken. Ik hoor Audi, Mercedes, Tesla. Ja, hallo. Mensen die nu naar de radio luisteren denken, ja, zoveel geld heb ik niet op mijn bankrekening. Komt dat ook gewoon in de polootjes en de Kia Picanto's? De komende 5 jaar zul je zien dat het steeds meer in de high-end auto's komen. Hè? Dus van boven de 50.000 euro. En dan na 2020 tot 2025, dan wordt het gewoon net zo duur als een airbag. Dus dat moet je ongeveer zien. Het komt er inderdaad in, maar de mensen die wat minder geld hebben, moeten wat langer wachten. Het wordt net zo standaard als de airbag? Het wordt net zo standaard. In 2025 is dat gewoon een hele normale, hele standaard tool. Carlo, geloof jij daarin? Carlo, nee, airbag. Nou ja, ik geloof wel dat er steeds meer van dat soort systemen, hulpsystemen komen en dat die nut hebben. Maar het zelfstandig rijden, het met blinde mensen zonder rijbewijs en mensen die alleen nog maar zitten te werken onderweg, helemaal niet meer opletten, geloof er helemaal niks van. Ik denk altijd aan de skier, weet je wel? Die skiet ook niet omhoog. Die doet dat met een sleeplift of met een lift. En die skiet vervolgens zelf omlaag. Dat gaat gebeuren met zelfrijden. En meer hopelijk niet. Gewoon op bepaalde nou trajecten. Voor? Wat moet ik daar nou bij denken? Waar alle auto's zijn ingericht op deze techniek. Waar de wegen erop zijn. Oké, ga daar lekker in een treintje rijden. Tot slot dan. Hoe vinden we de juiste balans? Want ook onze minister Schultz, die laat zich ook een beetje lekker maken. Door net als ik in zo'n ding te stappen en enthousiast worden. Maar het is ook een zoektocht naar meer veiligheid, naar gemak. Het zijn geen verkeerde doelen die worden nagesteld. Hoe kun je daar de juiste balans in vinden? Ik vraag me af of het überhaupt veilig wordt. Alleen het vervelend is, we weten dat pas op het moment dat het er zou zijn. Ja. Ik weet het niet. Die interpretatie, en ik wil nog even zeggen van Vincent, Carlo heeft ongetwijfeld gelijk, hè, dat het allemaal veel moeilijker is en veel langer zal duren. Kort nog. Maar het betekent wel, uiteindelijk wordt het veiliger, veel gemakkelijker, je kunt lekker werken, iedereen kan het doen. En we kunnen 2 tot 3 keer zoveel auto's op de weg kwijt. Dus alle files kunnen we oplossen, doordat er niet van die idioten zoals Carlo het had, allemaal voor je wringen, dringen en afremmen en rare dingen doen. Jouw punt is duidelijk. Carlo, nog iets te zeggen tot slot, kort? Nou, we gaan gewoon hulpsystemen krijgen die het allemaal veiliger maken, maar de fase zoals Vincent hem graag ziet, 2025, gaat er nooit
komen. Oké. Godzijdank. Bij je begrafenis ga ik die reden uitspreken, Carlo. Ik had het laatste en Carlo Brands. Er is een tijd van praten en een tijd van zwijgen. Dank jullie wel voor dit gesprek. Er is even nieuws, breaking news, zoals we dat dan...